Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door. Assalamu alaikum, goedenavond en welkom bij een nieuwe aflevering van Mokro Insight. Mijn naam is Noordin Goudani. En wat was het dit weekend vuurwerk? Ik noem een Tanane. Ik noem een Rajan Wydad Casablanca, half finale Champions League in Afrika. Ik noem een Zakaria Labiat, die vader is geworden van een dochter, mashallah. Alle liefde, gefeliciteerd, mubarak met je dochter. Vanuit alle volgers van Mokro Insight natuurlijk heel veel liefde toegewenst. Inshallah zal ze je trots maken als vader en als ouders. Dat gaat helemaal goed komen. En natuurlijk, speciale gast uit Casablanca. Wie? Dat ga je zo zien. De kenners. Want zonder de kenners kon ik dit niet maken. De kenners. Noordin. Youssef. Mets nog, hij is er weer, ja. En Mohammed. Assalamu alaikum heren, goedenavond. Alaikum salam. Jongens, laten we meteen beginnen met het belangrijkste nieuws. Champions League halve finale in Afrika. Twee Marokkaanse ploegen, Raja en Wydad. Laten we beginnen met Raja. Gisteren 1-0 verloren van Zamalek. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het wel jammer dat ze al die penalties niet hebben gekregen. Ja, maar waren het ook terechte penalties dan? Ja, 100% allebei. Ja? Die hensbal vond ik van niet. Jawel. Nee, die hensbal vond ik van niet. Die bleef echt de hand echt langs het lichaam. Maar heb je gezien hoe Sparta vorige keer? Kreeg hij tegen zijn schouder. Kreeg hij rood. Dat is Sparta. Ja, maar dat is het. Het is altijd zo onduidelijk. Van wanneer is het nou wel hens of wel een penalty en wanneer niet? Ja. Laten we meteen vragen aan de gast die gisteren 90 minuten heeft gespeeld. Ilyas Haddad. Vanuit de Raja Casablanca. Ilyas, welkom, goedenavond. Alaikum salam. Vanuit Casablanca? Ja, zeker weten, vanuit Casablanca. Centrale verdediger van Raja Casablanca. Gisteren 90 minuten gespeeld tegen Zamalek. Halffinale Champions League. 1-0 verloren. Neem ons even mee naar die wedstrijd. Ja, het was een beetje chaotisch, want we waren natuurlijk afgelopen zondag kampioen geworden. Gefeliciteerd. Dankjewel. Dankjewel. We hadden zelf ook veel geblesseerd en een dag voor de wedstrijd horen dat er 2 coronabesmettingen waren. En de rest van heel veel spelers waren ook grieperig, waaronder ook ik. Dus iedereen is een beetje in angst aan het leven naar de wedstrijd toe. Want je bent ziek en 2 iemand hebben corona. En de volgende dag is de wedstrijd. Dus dat was wel spannend. Maar goed. Speel je een topwedstrijd? Ik heb de wedstrijd gezien. Ook achteraf natuurlijk commotie. Scheidsrechter Cameroen. We hebben als Marokko zijnde vaak geen geluk met scheidsrechters. Er waren discutabele momenten, hè, als het gaat om penalties, overtredingen, noem maar op. Wat was jouw gevoel binnen de wedstrijd? Ja, maar ik heb volgens mij nog nooit een wedstrijd in Afrika meegemaakt. Zonder dat er een discussie is over de scheidsrechter. Maar goed. Het waren gisteren zeker 2 penalties, 100%. 1 hensbal en 1 overtreding op Rahim. Maar goed, hij wilde ook niet naar de VAR toe gaan of iets. Ik ben wedstrijd van niet eens. Maar hij wilde niet naar de VAR toe gaan. Hij maakt helemaal geen aanslag om te kijken. Dus De verbinding is niet helemaal optimaal. Ik hoop dat de luisteraars toch mee kunnen luisteren. Maar misschien heeft Ilyas de hand op de microfoon. Kan dat? Ja, mag ik net zeggen, ja. Nee, ik heb niet de hand op de microfoon. Oké. Nu horen we weer wel. Hoor je beter, de wedstrijd uit naar Zamalek, wanneer is die? We spelen zaterdag. Woensdag gaan we weg. We hebben vandaag de ochtend coronatesten gedaan. Dus we wachten nu op de uitslag. En als de uitslag allemaal positief zijn, kunnen we even een dag in huis. En dan woensdagochtend gaan we vertrekken naar Egypte toe. Nog vertrouwen in vanuit je groep? Ja, zeker. Als je de wedstrijd gisteren bekeek. Volgens mij hadden wij 63% bal bezit en hun 47. Hmm. Of 37. Ik maak een rekenfout. Ja. Goed. Veel meer bal bezitten, klopt. Als we kijken, ik bedoel, je hebt natuurlijk een Nederlandse Marokkaan. Je opleiding gehad onder andere bij AZ. Daarna doorgebroken bij Dordrecht. Met nog redelijk grote spelers gespeeld die nou althans groot zijn. Robin Goossens onder andere. Van Overeem. Je bent eigenlijk één van de weinige Nederlandse Marokkanen die echt geslaagd is in Marokko, hè? Ja, zo kan je het wel stellen, ja. Tenminste, ja, zo kan je het wel stellen eigenlijk. Ja, waarom slaag jij wel en al die anderen niet? Ja, dat is denk ik voor iedereen persoonlijk natuurlijk. Ik heb gewoon, mijn eerste club in Marokko was FAR Rabat. Dat is gewoon een hele goede, georganiseerde club.
De trainer die mij haalde, die bleef vertrouwen me houden. Die stelde me elke week op. Dus zo kon ik ook wat opbouwen, krediet opbouwen natuurlijk. En zodoende, ja, na loop van tijd, dan heb je al bewezen in de Marokkaanse competitie. En dan heb je je sporen wel verdiend. Wat is nou het grootste verschil tussen voetbal in Marokko en voetbal in Nederland? Wat is het grootste verschil? Ja, er zijn heel veel verschillen natuurlijk. Noem ze maar. Echt heel veel. Trainingstijden, bijvoorbeeld in Nederland weet je van tevoren wat je die week gaat doen, hoe laat je gaat trainen. In Marokko, ja, dinsdag train je om 11 uur en na de training zegt hij morgen is om 5 uur. Dus je kan niet echt iets plannen of iets. Ja. En qua voetbal? Ja, qua voetbal, het is gewoon, kijk, in Marokko is gewoon, je hebt heel weinig tijd en ruimte, weet je. Als je de bal hebt, dan heb je altijd dubbele dekking. Al ben je centrale verdediger, dan heb je 3 man op je rug. In Nederland kan je wat rustig opbouwen, heb je wat tijd en ruimte. Pas in de laatste zone wordt er echt druk gezet en dergelijke. Maar in Marokko, als je hier op middenveld speelt, dan moet je achteruitkijkspiegels hebben, denk ik. Ja, maar Elias, wij kijken dan ook naar die Botola-wedstrijden. En vaak geldt voor heel veel jongens, die krijgen gewoon hoofdpijn als ze in zo'n wedstrijd zitten. Omdat het, zeg maar, tactisch is er geen lijn te trekken. Heb jij dat gevonden ook als je daar speelt? Ik heb geen hoofdpijn, misschien van het koppen, maar niet van de wedstrijd zelf. Maar het is gewoon, wat anders, snap je? Kijk, je kan het meest onverwachte verwachten. Er kan van alles gebeuren in de wedstrijd. Je moet altijd 100% concentratie hebben. Ja. Maar hoe ga jij daarmee om? Dat het nu toch heel anders is dan hoe jij bent opgeleid? Ja, gewoon aanpassen, joh. Hoe je bent opgeleid, moet je gewoon vergeten. Kijk, als je hier komt met van, ja, ik kom uit Nederland, ik kom uit Europa en ik weet alles beter. Ja, dan is iedereen tegen je natuurlijk. Maar als je gewoon open staat en gewoon doet alsof je gewoon een van hun bent. En je jezelf aanpast en alles is goed, ja. Kijk, als ik een keer met koud water moet douchen, ja, dan is het maar zo, weet je. Ga ik niet zeggen, ja, ik kom uit Nederland, ik heb nog nooit met koud water gedoucht. Ja. Nou, maar dat is wel belangrijk natuurlijk, hè, dat je die schuik doet. Ja, ik ken genoeg jongens die naar Marokko gaan en denken van, ja, ik ben dit en dit en dit gewend. Maar je moet op een gegeven moment, als jij in zo'n land zit, moet je gewoon aanpassen aan wat daar geldt. Ja, kijk, het is niet allemaal slecht natuurlijk. En sommige dingen zijn wat minder geregeld. Ja, soms wordt je maand niet betaald, ja. Zo biedt het. Ja. Dus je dan niet gelijk, maar dit zijn allemaal randzaken, Elias, over het spel zelf. Gewoon op het veld. Ja. Het is ook een wereld van verschil, toch? Ik moet zeggen, qua snelheid, qua techniek zijn er wel heel veel goede spelers natuurlijk. Maar kijk, het gaat meer om de beslissingen die spelers maken in het veld, weet je. Heel vaak wil iemand altijd de beslissende paas geven, of wil hij gaan scoren. Of hij moet in de picture staan. Dat is wel het verschil. Er wordt minder vaak in het teambelang gedacht. Ja. Zijn er veel jongens waarvan jij denkt vanuit Raja die in Nederland of in Europa zouden kunnen slagen? Ja, zeker, zeker. Zeker, 100%. Als ik bijvoorbeeld Benun zie, dan zouden ze sowieso in Europa kunnen spelen. Hafidi, Rahimi, Wardi. Zakri de Wardi, ik weet niet of je die kent. Verdediger middenveld, een goede speler. Ja, ze kijken naar... Als je ook bij ons op de training op een positiespel staat, ja, dan weet je soms niet wat je ziet. Of in een oefenpotje onderling, weet je, dan gaat het zo snel allemaal. We hebben in de voorbereiding ook tegen Betis Sevilla gespeeld. Ja. En volgens mij konden die geen kant op. Nee, maar dat valt me ook altijd op als zeg maar Marokkaanse ploegen tegen Europese ploegen spelen. Dan zie je echt hoe goed ze kunnen voetballen. Ja. Ik kan me nog herinneren, het is al lang geleden, Raja WK voor clubteams. Toen speelden ze echt tegen Real Madrid, weet ik nog, supergoed voetbal. Dus ze kunnen echt ontzettend goed voetballen, maar het gevoel... Kijk, dan moet je ook afvragen of de Europese teams echt gemotiveerd zijn of niet. Maar het is wel een feit dat we in die oefenwedstrijd niet onderdoen voor Europese ploegen. Want we hebben in de voorbereiding tegen Levante gespeeld. In Tanger werd het 0-0. En hier thuis in Casa tegen Betis. Dat was volgens mij de eerste wedstrijd van die middenvelder, weet je, die van Lyon naar Betis ging. Nabil Fekir. Ja, die speelde hier de eerste wedstrijd. En ik wist niet wat ik zag, man. Ja. Goed wedstrijd. Ja. Wil jij nog lang in Marokko voetballen, Elias? Ja, kijk, ik heb één ding geleerd in het voetbal. Je kan niet te lang vooruit denken, weet je. Ja. Ik heb nu mijn contract afgelopen bij Raja. Ik kan met 1 jaar verlengen. Oh, oké. Okay. Dus heb je dat al besloten? Wat zeg je? Heb je dat al besloten? Ik heb een aanbieding voor 1 jaar en ik moet eigenlijk zo snel mogelijk tekenen, maar ik... Jij wil liever 2 jaar? Nee, helemaal niet, hoor. Nee? Nee. Maar, en dan voel ik me zo verbonden, joh, 2 jaar. Dat is te lang. Maar, als ik zo naar je kijk, je zou nog wel 1 jaar bij Raja willen blijven? Of kijk je ook al verder? Dan zou je bijvoorbeeld terug willen naar Nederland?
Voor mij hoeft dat op zich niet zo echt naar Nederland, weet je. Nee? Ik heb daar mijn dingen gedaan en ik heb nooit echt de kans gehad om mezelf te manifesteren op de juiste manier. Hmm. En dan moet je er ook genoegen mee nemen dat voor op sommige plaatsen die weg niet voor jou is weggelegd. Ja, dan is het zo beet, weet je. Nou, ik bedoel, je speelt nu natuurlijk bij de landskampioen van Marokko, halffinale Champions League. Ik denk het niveau van Raja Casablanca kun je vergelijken met, laten we zeggen, tussen de nummer 4 en 7 Eredivisie. Ja, maar als je dat in Nederland zegt, dan zeggen ze, ja, jullie zijn ter leden of FC Lisse, bij wijze van spreken. Maar dat is natuurlijk onzin en dat weten we allemaal. Ja, ik bedoel... Dat weten we allemaal, maar ja, vertel dat maar in Nederland. Ja. Dus ja, ik ga nu mijn 16 jaar in en ik heb het altijd naar mijn zin gehad. Ik heb het goed gedaan, dus waarom zou ik iets verlaten waar ik het naar mijn zin heb, snap je? Ik las trouwens dat jouw gezin, die woont gewoon in Nederland, hè? Kijk, weet je wat het is? Kijk, dit jaar met Raja, vorig jaar hebben we echt heel veel wedstrijden gespeeld. Hmm. Dus vorig jaar hadden we iets van 60 wedstrijden tot 62 wedstrijden en dit jaar ook in die richting. Dus je bent bijna nooit thuis. We zitten nu ook al bijna 2 maanden in een hotel. Ja. Zonder dat we naar huis gaan. En ik wil dat mijn gezin niet aandoen, weet je. Dat ik 2 dagen in de week thuis ben en de rest van de week zijn ze alleen in Casablanca. Ja, snap ik. Ja. Benno! Welk? Willen jullie Benno even spreken? Ja, kom maar. De kapitein. Ja, nu moet je je best Arabisch worden. Ja, nog dit. Ja. Wil ik het maar doen? السلام عليكم هايد حيتكم ما نسمعوك كي داير لاباس خويا الحمد لله كي دايرين نتوما لاباس الحمد لله مزيان كي دوز الماتش البارح الحمد لله خويا كلشي مزيان النتيجه ما مزيان والنتيجه خير ان شاء الله خير ان شاء الله السيمانه الجايه ان شاء الله خويا ان شاء الله شكرا خويا شكرا بزاف الله يعاونك Er zijn weer wat corona gevallen bij. Oei, oei, oei. Lastig zat. Hey, maar je hebt vloeiend Arabisch leren spreken, of niet? Ja, toen ik aankwam bij Vark, sprak ik alleen maar Berbers. Ja. Geen Arabisch, maar met de tijd heb ik dat geleerd. Ach, en Frans? Netjes, knap. Ja, Frans, ik begrijp het. Ik kan het praten, maar je weet wel, als iemand net in Nederland komt, moet hij in Nederlands gaan praten. Hmm. Zo. Maar ik kan het wel vloeiend verstaan. En waar heb je dat geleerd, Derija? Heb je dat op de club zelf geleerd of gewoon onderling? Gewoon hier op de club met Shakir bij VAR. Ja. Onderling wordt gewoon Derija gesproken? Ja, zeker. Met de spelers wordt gewoon Derija gesproken. Oké. Okay. En de trainer, zeg maar, echt de tactische dingen? Bij VAR had ik Romau, José Romau. Die sprak dan in het gebrekkig Frans. Hmm. En daar moest je het beste van maken. Maar toen hadden we bij Raja hadden we Garrido. Die sprak ook gebrekkig Frans, maar die kon wel Engels praten en Carteron. Oké. Okay. Dat vloeit Frans, dus die deed alles in het Frans. En als ik... dan... Volgens mij zit je hand op de microfoon. Ja, je geluid valt weg. Oké, sorry. Maar ja. Voor de Franstaligen onder ons wordt het gewoon vertaald uit het Frans. Maar nu wordt alles in het Arabisch gedaan. Maar goed. Ik hoor net dus... Vraag me een moment. Ja, jullie spelen dus nog de returnwedstrijd tegen Zamalek in Egypte. Ja, spelen ze daar ook zonder publiek? Helemaal geen publiek, bedoel ik dan? Ja, volgens mij wel, ja. Dus op zich liggen de kansen er wel. En dat ze ook niet ver zijn, toch? Als in Kaza geen publiek mag zijn en in Zamalek wel. Ik denk niet dat het publiek zijn. Ja, omdat we puur kijken naar de twee landen. Ik weet niet hoe dat in Egypte momenteel is. Maar op zich heb je dan wel kans als ze zonder publiek spelen. Ja, ik denk dat het zonder publiek wordt gespeeld. Ja. Elias, ik heb nog één laatste vraag vanuit mijn kant. Wat is nou het allergekste wat je hebt meegemaakt in zo'n uitwedstrijd in Afrika? Ik denk dat een retorische vraag is, dat weet jij wel. Tel maar, ik wacht. Jij weet het. Ik zie het aan je ogen. Ik wil het toch een keer horen. Ik ben vrijgesproken, man. Ik ben vrijgesproken. Wat is gebeurd, wat is geweest, is geweest. Nee, was in Mazembe, werden we aangevallen. Ja. En hebben we zelf verdedigd. Oh, daar weet ik dus niks van, moet ik eerlijk zeggen. Volg jij dat? Nee, ja, dat was in het nieuws toen. Ja, nee, we speelden die kwartfinale van de Champions League in Congo. Ja. En voor de wedstrijd wilden we het veld bekijken. Hadden we beter niet kunnen doen.
Maar goed, we hebben het toch gedaan. En uiteindelijk, toen we de kleedkamer terug in wilden gaan, werd het hek gesloten. Ja, toen eigenlijk was het een beetje, werden we bekogeld van alle kanten. Dus ik ben een beetje naar de zijkant toe gegaan. En vrij niets werd ik geslagen door een supporter. Zo. Heftig. En toen heb ik mezelf verdedigd. Ja, en terecht natuurlijk. Maar dat soort dingen maak je dus wel mee. In, Ja, maar ik moet zeggen, dat is de enige keer hoor, dat ik dat heb meegemaakt. Oké, okay, dus dat valt op zo. Niet zo tenminste, die finale van de CAF vorig jaar in Congo was ook hetzelfde tegen Vita Club. Daar werden de jongens ook aangevallen. Ja, dus Congo is niet echt een... Ik kan me ook herinneren, volgens mij was het Wieden tegen Egyptische ploeg, de bus die werd aangevallen. Dus ook in Egypte gebeuren af en toe wel gekke dingen. Tunesië ooit, Marokko 120. Ja. Als je dat dingen horen. Kijk, voetbal wordt hier op een andere manier beleefd natuurlijk. Ja, klopt. Maar dus merk je dat doen al die supporters toe, die kunnen niet komen kijken. Merk je frustratie van supporters? Ik bedoel, dit zijn wel de wedstrijden waar je bij wil zijn. Ja, tuurlijk. Maar je wordt wel via alle kanten word je aangemoedigd, hoor. Via sociale media natuurlijk. En die supporters verrassen zijn gewoon immens, weet je. Je kan het niet uitleggen. Hoe blij je die mensen hebt gemaakt met het afbalen van de Botola. Een hele spannende titelstrijd op het einde. Ja, dat was echt... dat was echt niet normaal. Laatste vraag, Elias. Ik hoor net extra coronagevallen. Ik weet, in Nederland heb je bijvoorbeeld een regel. Als je zoveel coronagevallen hebt, dan kan de wedstrijd uitgesteld worden. Weet jij of dat... Ik kan me voorstellen, als er nu weer, als je bijna geen team op de been kan brengen. Ja, kijk, toen we na die periode van corona de Botola weer gingen hervatten, toen waren er elke week wel veel teams die corona gevallen hadden. Dus toen werden heel veel wedstrijden uitgesteld. En toen zijn ze met de regel gekomen van, als er meer dan 7 spelers corona hebben, dan pas hebben recht om een wedstrijd uit te stellen. Ja. Ja, maar nu hoor ik dat er weer 5 spelers bij zijn. Dus, dus die 7 heb je al gehaald dan? Ja, want jullie hadden al 2, toch? We hadden er al 2, ja, maar ik weet niet of die jongens die 2 vandaag negatief zijn. Dat weet ik niet. Ja, ja, ja. Hey, ik heb toch nog een allerlaatste vraag, als het mag. De laatste. De allerlaatste. Dan mag Elias er vandoor. Ik heb toch niks te doen. Anders blijf je erbij de hele avond. Ja, je mag ook blij blijven als je wil. Ja, nee, kom. Mohsin Mitwalli, die speelt bij jullie nu? Ja, klopt. Hoe goed is hij als je hem vergelijkt met een Nederlandse speler of iemand die wij uit de Eredivisie kennen? Ja, hij heeft echt een specifieke kwaliteit. Weet je, hij kan op een vierkante meter kan die alle kanten op. En hij heeft een versnelling. Ja. Zou hij bijvoorbeeld bij Feyenoord kunnen spelen of bij Ajax? Dat zijn echt lastige vragen, man. Ik heb zelf niet bij Ajax en Feyenoord gespeeld, snap je? Dus ik weet niet hoe het daaraan toe gaat. Ik weet het niet. Want ik heb hem in de league van Qatar gezien en in Marokko. Ja. Maar ik heb bij hem altijd wel het gevoel, die had nog wel de stap kunnen maken naar Europa. Ik had, laatst met Reza Gogganesat gesproken. Ja, juist, je hebt met hem gespeeld. Je hebt met hem in Qatar gespeeld, die zei tegen mij ook van, deze speler als hij serieus was, zeg maar, dan... Topspeler. Wat is hij? Ik denk 30er nu, hè? 34, 35 is hij nu. Ja. 35 is hij. Oh, dat is wel heel oud. Nee. Ja. Dat is zelfs... Maar er zijn genoeg goede spelers in Marokko, hoor. Echt. Nee, talent is er genoeg. Het probleem is vaak voor Europese ploegen is natuurlijk dat je een bepaald salaris moet betalen. Zeker in Nederland. Ja, die paspoort en dergelijke. Ja, dat is een beetje lastig. Maar, waarom gaan ze dan wel bijvoorbeeld naar een Spanje toe? Daar gaan ze meestal naartoe. Maar bijvoorbeeld Frankrijk, volgens mij hoor ik daar niet eens zoveel over. Nederland helemaal niet. Waarom wel Spanje, waarom andere landen niet? Kijk, die regel is volgens mij niet Europees, Jozef. Nee, is een plaatselijke. Kijk, Nederland heeft bijvoorbeeld een regel van buiten de EU. Hun kijk, ja, 4,5 ton. Gemiddelde salaris. Is ja, dat precies. 4 ton, zeg maar. 4,5 ton. Maar waarom wel bijvoorbeeld Zuid-Amerikanen halen ze? Want er zijn heel veel spelers van buiten, buiten Nederland die er naartoe komen. Maar waarom niet Marokkaanse spelers? Want er zijn gewoon talenten. Die hebben 2 paspoorten. Ja. Dat ook vaak. Vaak hebben die Zuid-Amerikanen ook een Spaans paspoort. Of die hebben echt een Italiaanse overgrootoma die het recht hebben op een paspoort. Ja, op die manier wordt dat altijd een beetje omsingeld. En ik denk ook de manier waarop naar de Marokkaanse competitie wordt gekeken, dat het ook meetelt. Ook dat, zeker. Ik bedoel, ja, daar... Denk je dat het probleem ooit is, weet je, omdat jij daar nu bent en jij hebt heel veel meegemaakt, volgens mij zit je daar nu 8, 9 jaar of zo? Nee. Hoe lang zit je daar? Ik zit nu 5 jaar hier, ik ga nu 6 jaar. Merk jij verschil de afgelopen 6 jaar? Van begin tot nu? Dat je het vooruit ziet gaan, alles? Ja, zeker. Ik zie wel dat het professioneler wordt natuurlijk.
spelers worden ook, er komen bijvoorbeeld Mohamed komt er nu bij, een grote investeerder, Vest komt er nu bij, een grote investeerder, dus er komt meer geld, is beschikbaar in de Marokkaanse league zelf. Dus je merkt wel dat, die Eyüp Kabi, die komt van China, die tikken toch weer terug bij Wydad, weet je, dus dat zegt wel iets. Ja. Dus het niveau gaat wel omhoog. En ook als je kijkt even naar de salarissen, kun je daar gewoon goed verdienen? Jazeker. Ja, zeker. Dus gewoon dan heb je ook weer eerdivisie salarissen, zeg maar, de wijze van. Ja, niet wat ik met Dordrecht verdien hoor, maar... Nee. Met Dordrecht kreeg je een broodje kaas van Marco Bogers. Dan mag je nog blij zijn. Ja. Nee, ik heb ook nog een vraag. Het is allemaal, Het is beter dan in Nederland. Laat daarop houden. Mohamed, vraag maar. Ja, kan het nog? Ja, tuurlijk. Als we kijken naar een Marokkaanse selectie, Marokkaans elftal, vind jij terecht dat er heel weinig Botola-spelers worden opgeroepen? Jij ziet het niveau van dichtbij en je weet denk ik ook wel wat er aan Europese spelers rondlopen. Ja, dat is een lastige vraag. Kijk, die spelers uit Europa, die spelen in, als je iemand uit Spanje kan oproepen, dat is wat anders dan je iemand uit Marokko kan oproepen natuurlijk, omdat die heeft natuurlijk hogere competitie. Ja. Misschien dat de bondscoach zo denkt, dergelijke, maar... Ja. Alleen als je dan echt Marco, dus Botola, echt op de kaart wilt zetten, wereldwijd, dan moet je ook meer spelers vanuit Marco, vind ik, ook in de selectie van spelen. Vriend, dat ben ik 100% met je eens, maar dat zijn dingen van de federatie, weet je. Dat, ja, klopt, daar heb je gelijk in, ja. Okay, maar dan moeten ze wel kwalitatief gezien wel het niveau aankunnen, toch? Als we eerlijk zijn. Ja, maar moet je ook een kans krijgen. Maar ik denk ook dat als er een kans geboden wordt, dat de mensen ook meer naartoe gaan werken natuurlijk. Ja. In principe, als je al weet dat van tevoren dat je niet gaat worden opgeroepen, ja, dan ga je ook zoiets denken van laat maar zitten. Ilyes, mag ik jou bedanken. Ik wens jou graag veel succes. Volgende week, inshallah. Ja, succes man. En breng de cup mee naar Marokko. We gaan ons best doen. Dank jullie. Ja jongens, je hoort het hè. Even, ja, maar Justus, jij zei natuurlijk Marokkaan uit het Botola, met alle respect, die hebben niks te zoeken in de Montagne. Dat weten we niet. Maar ik vind persoonlijk, je moet nog steeds die kans geven. Nee, kijk, we hebben zoveel spelers gezien, we hebben El Karti gezien. Wel. Die bakkeren, noemen ze Marokkaan. Maar kijk dit is, kijk, nu misschien niet, misschien op dit moment niet. Ja. Maar als je telkens, kijk, wat hij dus net ook zei, Ilyes, je moet wel een kans blijven geven, zodat die gasten daar ook gemotiveerd blijven. Kijk, hij zei zelf, als jongens van tevoren niet weten dat ze opgeroepen worden, ja. Jezus, weet je, ik begrijp wat je zegt, maar moeten hebben ze geen speeltijd, hè? Nee, dat sowieso, maar bijvoorbeeld een oefenwedstrijd tegen Congo. Ja, ja, maar dan nog. Spelers inpassen waarvan je denkt van, die kunnen het misschien halen straks. Weet je wel net wat ze nu hebben gedaan? Dan jongens waarvan je al weet, of zeker weet, dat ze het niveau niet hebben. Kijk, we hebben nu met Congo, heb je Barkok gezien, Mamai, die kent we allemaal niet. Dat zijn allemaal jongens die je nu een kans geeft. Maar ja, wie moet jij uit de Botola een kans geven? Ja, maar ik vind, kijk, niet nu, zoals ik al zei. Maar je moet wel een kans blijven geven, continu. Ja, maar... Zodat die jongens ook hongerig worden. Weet je, kijk, die jongens die blijven daar tot hun 35ste in Botola. Je ziet nu steeds meer jongens natuurlijk die of naar Qatar, Saudi-Arabië gaan. Ja, dat, maar ja, dan blijf je ook nog steeds niet op. Nee, maar ja. En hoe heet die? Neef Eggert heeft toch heel lang bij Fus gespeeld? Heeft het goed gedaan? Is nu uiteindelijk weggegaan? Nou ja, nu staat erin, basisplaats. Ja. Dus dat gaat Champions League spelen. Ik bedoel, het kan wel. Alleen eentje nooit dit. Eentje. Verdal. Kijk, Verdal heeft ook zijn opleiding in Marokko. Twee. En de Serie heeft zijn opleiding in Marokko. Mendil heeft zijn opleiding in Marokko. Bono heeft zijn opleiding in Marokko. Ik denk wel dat de Botola een opstap is naar Europa en van daaruit de Moen te gaan. Dat lijkt mij een logische volgorde. Weet je, ik denk, als je heel goed bent, dan voetbal je niet in de Botola. Dat denk ik. Als je dat durf ik niet te zeggen. Als ik zo zeg, als je goed genoeg bent voor het Marokkaans elftal, en we kunnen nu uit 40, 50 man selecteren uit Europa, dan voetbal je niet meer in de Botola. Dan voetbal je in Europa, als je echt goed genoeg bent. Ilya zei het zelf ook, hè, over het voetbal daar. Het is, je moet je daar aanpassen. Ja. Het is niet wat wij hier gewend zijn, of in Europa überhaupt. Het is gewoon een andere soort voetbal. Wat emotievoetbal noem ik het altijd. Ja, vechtvoetbal, kip zonder kop voetbal. Wat hij ook terecht zegt in mooie woorden. Ja, is soms verbaasd over de beslissingen die spelers maken in het veld. Ze willen allemaal de beslissende paas geven. Ze willen allemaal vanuit het niet scoren.
Dat zien we ook. Als we naar moeten kijken. Noddy zei toen het ook. Je ziet dan echt bijvoorbeeld Raja tegen Real, wat je zei toen. Hè. Je ziet dan echt de spelers. Weet je, dat zien ze echt tik-tak de hele tijd prachtig spelen. Ja, dat dus ze naar Real willen. Ja, maar daarom, als je ze die kans geeft, ook in moedig hebt, en je hebt de spelers om hun heen. Je moet daar bijvoorbeeld alleen maar Bottola-spelers erin zitten. Nee, geef 2 of 3 van die gasten van Bottola, de beste ervan, geef ze kans in de basisteam, ja, en laat ze even kijken. Dan moet je even gaan afwegen. Wat gebeurt er bij Marokkaanse aftal? Wordt er alleen maar, niet eens B-aftal, maar C-aftal wordt opgezet. Ja. Kijk, wat jij nu zegt... Kijk, wat jij nu zegt, Youssef, dat is een veelgehoorde punt van kritiek vanuit Marokko. Er moeten meer Bottola-spelers in de Marokkaanse selectie, prima. We hadden de vorige bondscoach, Hervé Renard, die zei het ook. Ik zeg, luister, ik nodig er altijd 2-3 uit. Maar dan komen ze hier en dan zien ze het niveau en het verschil. En dan gaan ze heel verlegen in een hoekje zitten. Nee, als ik je uitnodig, dan moet je laten zien dat je het waard bent. En keer op keer is gebleken dat die jongens het niveau gewoon niet hebben. Ja, als het 1 keer is gebeurd of 2 keer, dan ja, met alle respect, het is 1 keer of 2 keer. Weet je, het is ook een nieuw voorstel. Ik ga ook, als ik ergens naar binnen ga ik ook even zo kijken om me heen. Wat is dit allemaal? Weet je, het is ook een ander niveau. Kijk, ja, het niveau is echt te laag, Youssef. Kijk, tuurlijk moet je kansen geven, maar ze moeten het wel verdienen. En als iemand gewoon heel goed is, ja, dan... Wat nooit dus, is, dan speelt hij eigenlijk niet meer eens in de Bottola. Dan moet hij al zijn getocht. Nee, precies. Nee, maar als die er is, dan moet je die een kans geven, tuurlijk. Maar wat ik nu hoor van jullie is dus Bottola-spelers uitgesloten in Marokkaanse elftal. Ja, voorlopig wel, ja. Kijk, Op dit moment wel. Ik heb net 6 namen genoemd. Jan-Miek was ik nog vergeten. Hij heeft ook zijn opleiding in Marokko, voetbal nu in Spanje. Dus vanuit de Bottola naar Europa gaan. En dan heb je een kans om... alleen de derde keeper. De derde keeper mag standaard uit Marokko komen. Nee, maar oké, misschien overdrijven we een beetje. Kijk, zo'n Benoer kan er best bij. Nee, tuurlijk niet. Ik vind het van wel. Ja, Benoer kan er best bij. Die heeft wel kwaliteiten. Maar die kwaliteiten... Dat is wel een uitzondering op de regel. Nee, maar ik kan al 6 andere centrale verdedigers noemen die beter zijn. Dan Benoer? Ja. Ik bedoel, wie zou jij selecteren? Mamai of Benoer? Ja, met mij wel, maar je gaat er geen 6 kunnen opnemen. Jawel, Aljamik is 2, Verdal is 3, Agert is 4, Saiz is 5. Nee, die is linksbenig, die mag niet. Terug. Alleen rechtsbenig, ja. Aljamik en Mamai dan, 2 al. Nou, kijk, meer kun je niet oproepen, je kunt maar 2 centrale verdedigers oproepen. Met alle respect ook bijvoorbeeld naar die Sammy en Mai. Vind jij Aljamik zo goed dan? Wie? Aljamik? Ja, die is wel beter dan Benoer, hoor. Ik vind Benoer niet zo... Ja. Ik vind het allebei niet zo, hoor. Nee, ze zijn ook allebei niet zo. Maar daarom worden ze ook allebei niet geselecteerd. Allebei niks. Hey, jongens, maar genoeg even over Marokko. Even naar het nieuws van dit weekend. Laten we even kijken naar onze grote vriend Oussama Tanane. Mohammed, wat ging er in jou op toen je dit zag? Toen ik die beelden van Tanane zag, ik een beetje plaatsvervangende schaamte soms zelfs. Althans, bij dit voorbeeld. Ik denk dat het heel veel gebeurt in wedstrijden, maar nu geen publiek. Dus je hoort alles. Een scheidsrechter die weet precies wie dat zegt. Dus die kan hem ook meteen bestraffen. Dus ik denk dat een beetje nadelig is uitgepakt voor hem. Maar ik praat het niet goed. Je kan niet op die manier reageren. Absoluut niet. En al helemaal niet dan. Ook nog richting de keeper. Je aanvoerder. Ik denk van, kom op. Ja, goed, ik weet dat hij heel snel agressief kan worden. Dat heeft hij al vaker laten zien. Ik vind het wel jammer, want hij is wel een hele goede voetballer. Denk je? Ja... Jij weet wat voor werk ik doe. En ik maak even een omweg. En ik heb voor mijn werk een paar weken geleden een psycholoog gesproken. En die had het tegen mij over het jeugdstrafrecht. En die had gezegd, we hebben een jeugdstrafrecht omdat
het brein van jongeren nog niet volledig ontwikkeld is, dat ze daardoor niet de risico's kunnen inschatten van wat ze doen en wat ze zeggen. De gevolgen van bepaalde acties. En dat gevoel had ik gisteren bij Tanane. Dat ik dacht van ja, jij zou toch nu moeten weten van de manier waarop je nu tekeer gaat tegen die scheidsrechter, met jouw verleden. Ja, want je staat te boek als moeilijke jongen. Je hebt agressietrainingen gehad bij Heracles. Je hebt ruzie gehad bij, of dingen gezegd die je konden bij FC Utrecht. Ja, dan is er gewoon iets mis. Jozef? Ja. Hij is sowieso, kijk, want ik ken hem van de buurt gewoon. Ik heb vaak met hem. Hij is altijd zo geweest. Ik praat er sowieso niet goed wat hij gisteren gedaan heeft. Maar bijvoorbeeld wat Mohamed zei, dat hij tekeer ging tegen zijn aanvoerder, tegen de keeper. En Pasveer, die weet ook wel van, als ik dit tegen hem ga zeggen, van, hij gaat het dan ook weer afreageren op mij. Ik vind persoonlijk, ze hadden hem gewoon red moeten halen. Ik praat sowieso niet goed wat hij gedaan heeft. Maar Pasveer had ook zijn mond moeten houden. En gewoon, hij liep al van het veld af. Waarom ga je nog tegen hem zeggen, hé, hoe zou maar rusten? Waarom? Nou, hij liep al van... Omdat hij door bleef. Ja, hij is aanvoerder. Hij bleef doorspelen. Ja, ja. Hij heeft een rood gehad. Ja, maar je kunt twee keer rood krijgen. Hè? Je kunt zelfs drie keer rood krijgen. Ja, dat zei hij ook. Twee keer, drie keer, vier keer. Geef ja. maar. Weet je? Jozef, als jij aanvoerder bent en je hebt zo'n speler in het team, ik denk dat je hem ook wel tot... Nee, want ik ga... Ja, kijk, iedereen is anders. De een kan het hebben, de andere niet. En als je dat weet van Oussama, van haar kan het niet hebben, je gaat niet je eigen speler nog een keer naaien daarmee. Kijk, hij naait hem niet, dat hij gaat geen rode kaart krijgen nog een keer voor, omdat hij tegen Pasveer zei van, hij mond dicht of wat dan ook, mafkees. Dus daarvoor gaat hij, maar wel voor die schande, weet je, waar we het nu over hebben. Wacht even, Jozef, sorry hoor, maar Pasveer naait hem nu toch niet? Nee. Wat zei Pasveer nou eigenlijk? Die zei, Pasveer zei gewoon, doe normaal en ga naar buiten. Ga maar wat ik bedoel te zeggen, als je weet van de speler, van hij kan het ook reageren op jou en hij loopt af van het veld af, waarom ga je dan nog tegen hem zeggen van... Omdat hij terwijl hij loopt, doorgaat met schreeuwen en boven. Ja, maar laat hem doorschreeuwen. Ja, maar hoezo? Je bent de aanvoerder, hè? Als jij weet... Als ik aanvoerder van Sparta ben, ja, ik ben Alassar eventjes. En ik zie, ik noem maar iemand, Bart Vriends dit doen. En hij loopt en loopt te schelden nog. Dat straalt ook af op mij, hè, als aanvoerder en als club. Je moet gewoon naar buiten gaan. Je hebt rood gekregen, einde wedstrijd. Als jij weet dat iemand zo zit, gewoon hij blijft doorgaan. Hij liep de hele tijd door het uitschelden, hè. Hoe zeg maar, de hele tijd. Ik praat nog steeds niet goed. Hij bleef de hele tijd. Waarom ga jij er dan nog in? Eén van die spelers, die pakte hem al beet en die liep met hem naar de zijkant. Ja, je bent aanvoerder nogmaals, het straalt af op jouw team. Ja, maar doe dan in de rust. Ga dan in de kleedkamer van, hoe zijn we geprobeerd? Ja, doe het dan, weet je? Plaats. Kijk, op het moment dat de speler rood krijgt, moet hij met alle respect gewoon zijn mond houden en naar buiten. Ja, dat soort werk. Zo hoort het ook. Tuurlijk, hij moet daar niet eens... dat ook doen. Dus ja, weet ik. Je aanvoerder. Ja, maar mom, ik denk daar anders over. Ik denk erover, weet maar, je, dat iemand gewoon echt heet hoofd is. Te heet, gewoon niet normaal, te veel. Dat vind ik persoonlijk, stap er niet in. Doe daarna in de rust en geef daarna nog een interview daarna van, ik heb met hem gesproken. Weet je, hij weet zelf ook dat het niet goed zat, dit en dat. Weet je, probeer dan op zo'n manier. Ik heb er even over nagedacht. Ik was in eerste instantie ook heel erg, dat ik dacht van, ah, Oussama toch. Dom. Gisteren was ik echt heel kritisch. Ik heb er een nachtje over nagedacht. Ik ben vandaag tot een andere conclusie gekomen eigenlijk. En... ik snap hem helemaal. En ik zal even uitleggen waarom. Dat komt trouwens na het stuk wat ik in de VI heb gelezen. Waarin Oussama Tanane aangeeft. Dus dat de scheidsrechter heeft gezegd van... die zei tegen hem een paar keer, je moet niet zoveel pingelen dan. Spelers hebben dat ook gehoord. Dus als dat klopt, hij zegt spelers hebben dat ook gehoord. Als dat klopt, dan snap ik hem helemaal. Waarom? Kijk, de eerste primaire reactie van ons is... doe even normaal man, hoezo ga je zo tekeer? We weten allemaal... Ik denk jullie ook allemaal, we hebben allemaal een rugzakje. Een rugzakje van jongs af aan, waarin we oneerlijk worden behandeld. Dit is weer een situatie op het veld, een scheidsrechter die iets ziet, hij werd al een paar keer aangepakt, en die hem oneerlijk behandelt. Dus in plaats van te zeggen, Oussama, ik zie het en de volgende keer grijp ik in, zegt hij eigenlijk, je moet niet zoveel pingelen. Terwijl nergens in het voetbal wordt gezegd van, je mag niet pingelen. Je mag pingelen zoveel je wilt. En de scheidsrechter hoort daar zich sowieso niet mee te bemoeien. Dus als de scheidsrechter dit echt heeft gezegd, dan hoop ik dat de KNVB, ik kijk nu naar de KNVB, dat ze echt ingrijpen. Want zo'n scheidsrechter hoort niet op het veld, dat is één. Dus we kunnen allemaal wijzen nu naar Oussama Tanane. Maar als het klopt wat hij zegt,
dan snap ik, ik bedoel, en nogmaals, hij zijn mafkees, hè. Ik bedoel, en ik heb het zelf ook meegemaakt op het veld, dat ik het gevoel had, ik word nou oneerlijk behandeld, maar ik was echt grover in mijn scheld worden. Dus hij heeft het nog net schouder tot mafkees, en daarna fucking clown. Dus in plaats van hem af te maken, en nogmaals, ik zeg, als het klopt, hè, wat hij zegt, hè. Nou, dus het klopt dat hij zegt, dat scheidsrechter zegt, je moet niet zoveel pingelen. Dus met andere woorden, je doet het zelf. Jij pingelt, ze trappen jou, dus een overtreding. Maar ik fluit niet omdat jij pingelt. Ja, dat kan echt niet, jongens. Dus... Nee, maar dan nog. Kijk, dan nog, sorry, met alle respect. Hè. Osama heeft misschien meer dan 100 wedstrijden op het hoogste niveau. Ja. Is een volwaardig eredivisie-speler. Misschien wel meer international. Die moet toch weten hoe hij zich moet gedragen. Wel, dat klopt. Maar je weet, nogmaals, we hebben het over dat rugzakje wat je meeneemt. Dus er zitten allemaal dingen in. Hè? Dus zodra het vol raakt, dan ontplof je. En je kan je inhouden. En nogmaals, misschien gebeurt het al 4 weken. Hè? En ja. Is het natuurlijk. Ja, ik zie juist iets anders. Ik zie iemand die al 4 weken de beste is. En nog steeds is hij de beste. En dat klopt. Ja, en dat is. Hij zelf verpesten met een paar wedstrijden schorsing. Dat mag hij weer opnieuw beginnen. Denken jullie misschien, hè? Want dat dacht ik net al van. Denk je dat het misschien ook te maken heeft omdat hij. Hij viel niet gelukkig in bij Marokkaan zelf al. Nee. Dat dacht ik ook wel even over. Hij heeft natuurlijk twee, ja goed. Precies, ja, niet zo top wedstrijden gespeeld. Niet zo top wedstrijden als wat hij speelt bij Vitesse, laten we het daarop houden. Ja. Maar bij zijn eerste helft speelde hij wel goed. Maar bij Marokkaan zelf dan? Nee, bij Vitesse. Bij Vitesse, ja, maar nee, ik heb het over Marokkaan zelf dan. Ja, dat hij een beetje frustraties heeft meegenomen. Marokkaan zelf is gewoon te hoog niveau voor hem. Dat is een ander niveau, absoluut. Maar, kijk. Hij is een goede voetballer, maar hij speelt ook bij Vitesse een totaal andere rol als bij Marokko. Vitesse, je ziet hem op de 16, op middenveld, spits, rechts, buiten. Hij mag overal lopen, dus heerlijk voor een voetballer. Ja, kijk, en natuurlijk moeten we hem aanpakken. Natuurlijk moet ze hem begeleiden en noem maar op. Ik snap het, want ik snap best dat je gefrustreerd raakt. Ik snap best dat als je zoiets hoort van een scheidsrechter die jou eigenlijk moet beschermen... Het is gewoon een vieze actie, weet je. Het is gewoon vies. Zelfs als je tegen een vrouw zegt, die constant overal wordt gegrepen, dat de leidinggevende zegt van, ja, maar je hebt wel iets te strakke broek aan. Weet je, zoiets is het. Dus in plaats van haar te beschermen, geef je haar de schuld. En dat is nou u ook. In plaats van hem te beschermen, zeg je van, ja, jij pingelt te veel, dus daarom krijg je al die trappen. Ik hoop dat de KNVB daar zeker een rekening mee gaat houden. Weet je, hij heeft nu 2 gele kaarten, dus in principe 1 wedstrijd schorsing. Maar ik heb al gelezen dat de KNVB... toch misschien verder gaat kijken. Maar ik zou het een beetje... Maar je bent ook rolmodellen. Dat vergeten we misschien even. Van ja, dat is de andere kant, absoluut. Er zijn miljoenen jongeren, ja, 10.000. Ja. Dat hebben we gezien nu, hè. Ja. Weet je wel? Die gaan dan ook dit soort gedrag vertonen. Dat kun je gewoon niet maken. Nee. En klinkt misschien nu echt als een... Johan Dexter. Ja, kun je het niet maken. Ja, ik kan het nog steeds niet maken, vind ik persoonlijk. Heb je helemaal gelijk. Ja. Wil ik in... weet je, het ligt ook gewoon in het spel. We weten allemaal niet hoe, wat er allemaal gebeurd is, weet je. We hoorden wat hij heeft gezegd, hebben we gehoord. Hè. Weet je wat mij nu stoort? We weten allemaal, en vooral Osama zelf weet, wat voor geschiedenis en naam hij heeft. Bij elke ploeg, ook zelfs in de verhuurperiode bij Las Palmas, is hij gaan vechten met iemand. Als jij dat weet van jezelf. Remy, bro. Hij daarom, dus natuurlijk, kijk, nogmaals, hij is ook schuldig, absoluut. Ook al is er onrecht, je weet, je bent profvoetballer. Ja. Weet je wel, dan vraag je maar om een wissel of, weet je wel. Oké, even... Hij ging er ook uit. Ja, maar niet vrijwillig. Hij heeft er niet om gevraagd. Nee, hoeveel wedstrijden zou je hem geven als jij KNVB zou zijn? Mijn Marokkaanse bril afdoen? Ja, probeer zo objectief mogelijk. Ja. Ik vind het lastig. Mafkees? Ik denk hooguit 2 wedstrijden. 2 wedstrijden. Norden? Ja, ik zou hem vrij spreken. Echt? Ja, gewoon omdat hij mokker is. Ja, mag toch ook een keer? Ik moest hem afdoen, hè? Ja, ik zou je 3 wedstrijden geven en dan mokker of vrijspraak. Oké, Jozef? Nee, ik zou hem alleen nog tegen PSV. Want kijk, nogmaals, ik ga niet goed praten wat hij gedaan heeft. En dus tegen PSV, maar als je dat 100 keer zegt, dan praat je het wel goed. Nee, wat ik zeg dus, tegen PSV dus mag hij niet spelen. Okay. Puur als straf daarvoor. Weet je, dus hij weet heus wel, na de wedstrijd van shit, wat heb ik gedaan. Weet je heus wel. Maar dat is geen straf in principe. 2 gele kaarten, 1 rode kaart, dan ben je automatisch 1 wedstrijd geschorst. Maar ja. Jij zegt niet een extra straf erbovenop. Nee. Ik zou wel...
Ja, sorry, moment, zeg maar. Ja, maar de KNVB moet misschien wel een statement maken. Want als er straks iemand anders wekelijks de scheidsrechter uitscheldt en het is allemaal hoorbaar, ja, dan... Ja. Ja, op een moment moet er ook een grens worden getrokken. Ik zou opteren voor een maatschappelijke straf. Dus geen wedstrijd, maar maatschappelijke straf. Dat die gewoon 40 uur verdeeld over zoveel dagen gewoon met jongeren aan de slag gaat. Gewoon, leuk vinden. Hè? Gaat hij leuk vinden volgens mij ook nog. Ja, nee, maar, maar ook in gesprek met... dat moet vanuit zichzelf komen. Toch wel in gesprek met een psycholoog. Beer! Ja, maar kijk, weet je, het is... mensen die problemen hebben... moeten altijd praten. Ik bedoel, als jij alcoholverslaafde bent... ik zeg maar wat... en je bent er vanaf... ben je nog steeds verslaafd. Je doet alleen niks. Dus je moet constant wel aan jezelf blijven werken. Dat geldt voor dit ook. Dit, weet je, het is zo jammer. Ik hoorde gisteren Perez en Ronald de Boer... en die zijn echt fan van hem. Perez is echt fan van hem. Die jongen zou nu gewoon makkelijk met twee ogen in zijn zak bij de top 3 van de Eredivisie moeten spelen. Die zou bij Feyenoord zou die nu de man moeten zijn. Zeker. En clubs durven het niet aan. Ik bedoel, 2 weken geleden hadden ze nog een live interview met hem. Heel enthousiast en hij was ook leuk. En toen zei Perez, ja, ik hoop ook dat je het volhoudt. Nou, dan heb je de interlandbreek en meteen de eerste wedstrijd daarna pan. Ja, maar luister Noordin, jij zegt nu iets heel treffends, hè. Clubs durven het niet met hem aan. Maar stel je voor dat hij dit wat hij nu heeft gedaan, had gedaan in dienst van Ajax, PSV en Feyenoord. Dan is het land te klein. Ja, dat is wel probleem, tuurlijk. Dus ik begrijp het heel goed dat die clubs het niet aandurven. Maar Oussama Tanane, die is nu op een leeftijd, dat hij eigenlijk bij zichzelf te raden moet gaan van, hey, wow, ik ben 25, 26. 26, ja. Ik kan nu nog die stapjes maken, maar dan moet ik nu even echt gaan kijken van, oké. Hij moet nu heel het seizoen, weet je, ze gaan hem zoeken, hè. Tegenstanders gaan hem ook zoeken. Tuurlijk. Maar ik bedoel, tegenstanders zijn ook nu bezig. Die, ja. Weet je, die gaan... Thaï Fico heeft het al gedaan. Hè? Thaï Fico, als ik het goed had, had het gedaan met hem. Oh, ja, maar iedereen gaat het doen. Want, nee. Kijk, als jij weet dat de beste speler waar je tegen speelt... Ja, en hij is veruit de beste speler van Vitesse... zo te raken is, ja, dan ga je de ene keer ga je zeggen, je moeder... Of, weet je, iedereen, dat gebeurt gewoon. Ja. Ik hoop wel dat hij nog in gesprek gaat met die scheidsrechter. Weet je, hij gaat er vaker tegenkomen. Hij moet het wel een soort van kunnen afsluiten. De scheidsrechter was een lafaard gewoon. Weet je, die eerste keer geel. Niet uitschelden. Lafaard is geen schil. Maar dat is gewoon, weet je, het is, je moet als scheidsrechter ook snappen. Het was een overtreding, er zag een blinde zelfs. Oké, jij maskers, je hebt geel gezegd. Hij loopt weg, hij zegt nog een maskers. Dat moet je niet willen horen. Als scheids moet je dan ook, dat moet je niet willen horen. Weet je wel, geef hem even 10 seconden. Ik bedoel, dan moet je ook boven staan als scheidsrechter. Ja. Weet zeker Bjorn Kuipers. Of Makeleli of die Turk, Serdar, die hadden nooit rood gegeven. Echt niet. No. Makeli. Ja, dit is Makeleli. Makeleli is die speler van Real. Johan Boskampje. Ja. Jongens, ja, Hakim Ziyech, eindelijk. Noordin, wat vond je ervan? Niet top. Oké, volgende. Youssef, wat vond je ervan? Slecht. Ook al slecht, moment. Ja, was niet goed. Ja, het is nog niet wat het moet zijn natuurlijk. Maar ik ben al blij dat hij een minuut heeft gemaakt. Ja. Je zag nog... dat zag je bij Marokko ook al. Dat hij nog een beetje voorzichtig is. Kan ik ook wel ergens begrijpen. Maar ik hoop gewoon dat hij minuten blijft maken. En dat hij zijn oude vorm weer terugkrijgt. Daar heb ik wel vertrouwen in. Wat me wel opviel. En dat kenmerkt alles. Dat ze hem serieus nemen. Hij kreeg alle ballen. Iedereen leverde alle ballen aan hem. Dus ja. Dat betekent wel dat hij op de trainingen al wel heeft laten zien dat het een meneer is, zeg maar. Jawel, en ook in de oefenduels toen hij nog niet geïnteresseerd was. Hij heeft wel wat dat betreft zijn stempel al gedrukt binnen zijn huis. Alleen ja, maar even goed, weet je, wat heeft hij gespeeld, 10 minuten, 20? Ja, 20 minuutjes, ja. Nou, weet je, het was gewoon nog niet goed genoeg. Nee. En niet van wat we van hem gewend zijn. En inshallah gaat het wel komen, je hebt gewoon een beetje tijd nodig. Alleen wat ik wel zie nu, is dat ze krijgen volgens mij de laatste seconde deksel op de neus. Chelsea. Ja. En daar is hij ook een beetje David aan, want hij had ook een paar keer de ballen verloren. Ja, weet je wel. Maar dat geldt voor meer ploeg, want ik zag het ook bij West Ham. Die de laatste seconde gelijk komen tegen Tottenham. Wat een goal, hè? Ja, van Lanzini. En je ziet het vaker, dat die ploegen nu, en dat heeft waarschijnlijk te maken met die lege stadions... En dat je dan op een gegeven moment niet meer het publiek hoort affluiten, terwijl er nog blessuretijden moet gespeeld worden. Dat die focus er op een of andere manier niet is. Dat die ploegen toch het zo nog laten glippen door hun handen.
En dat is wel iets van deze coronatijden, zeg maar, wat je vaak ziet. Ja, je hebt ook andere dingen, dat men ook zegt van, ja, die ploegen hebben allemaal internationaal samen thuisgebleven, dus ze hebben zich goed kunnen voorbereiden. Ik vind het nog steeds normaal, weet je, ja, ik vind het een beetje onzin. Je verliest soms, heb je altijd, bijvoorbeeld Chelsea, die heeft slechtere wedstrijden hiervoor gespeeld. Voor de dingen, Interland. Ja, maar ook vorig seizoen had ze ook soms van die 2-2 wedstrijden, hoe het 2-1 verloren van, ja, ploegen die op de 16e plek staan. Dus ja, maar nu sta je voor, weet je wel, en dan laat je het toch glippen op het eind. Ja. Ja, vooral voor dingen, die was helemaal... Die keeper zag er ook niet goed uit, hoor, bij een aantal momenten, Kepa. Ik weet niet wat er met die keeper is. Die de kans gekregen ook weer, hè, omdat die andere... Maar die tweede is geblesseerd, volgens mij, hè? Ja. Die eerste, hij is eerste. Hij is... Maar hij moet nog wel spelen. Kepa is tweede nu. Ja. Kepa mag altijd naar Sparta als hij het niet meer leuk vindt. Ben je tevreden over Benjamin? Ah, joh. Wat vind ik dat een slechte keeper, zeg. Hij was echt vroeger echt een toptalent. Kun ik toen niet gozer. Hij heeft één heel goed jaar gehad bij VVV, Roda. Ik mocht. Roda. En daarna is het echt helemaal in elkaar gestort of zo. Ja, natuurlijk ook lang natuurlijk niet gekiept bij Ajax. Dat bij Ajax, ook bij NAC was het helemaal niet goed vorig jaar. Nee, ik ben helemaal niet blij mee, man. Je hebt dat Sparta-shirt aan, dan gaan we meteen even naar Feyenoord Sparta. Ja, daar ben ik wel blij mee. Ik heb een paar weken geleden al gezegd, ik heb vanaf begin af aan gezegd, Feyenoord is niet goed genoeg voor de top 5. Ze mogen blij zijn als vijfde of zesde worden. Ik hoorde op een gegeven moment een paar weken geleden, ja, misschien kampioenschap. Ja, never nooit. Nee. Je zag tegen Sparta, niet hard te doen, maar een van de slechtste ploegen van de Eredivisie op dit moment, denk ik, eerlijk gezegd. Als je kijkt naar individuele kwaliteit. Ja, we staan er niet goed voor. Maar hij kan er wel een werkteam van maken. Ik heb het gevoel dat hij wel daar een werkteam van aan het maken is, zeg maar. Dus weinig individuele klassen, maar wel gewoon, ja. Ja, maar advocaat is puur resultaat. En hij weet wat voor kwaliteit hij heeft. En ook wat voor gebrek aan kwaliteit hij heeft. Dus Feyenoord, hoogst haalbaar is de derde plek. Als ze dat halen, dan hebben ze, het echt supergoed gedaan. Ja. Ze gaan niet veel met eerste plek nu, hè? Ze zijn 2 punten. Nee, je hebt niet zoveel punten. Het gaat weer om het spel. Weet je, kijk, ja, het spel sowieso. Als Berghuis zijn dag niet heeft, dan is het echt de rest maar een heel maand. Ja, maar nog steeds, ik zweer het je, wat er om Berghuis heen is gewoon echt niks. Het is gewoon echt gewoon shit. Linsen. Ik snap niet waarom Linsen daar naartoe is gegaan. Ik ben geen fan van hem, totaal niet. Het is gewoon Linsen die verdient een miljoen per jaar, dus ik begrijp waarom hij daar naartoe is gegaan. Alleen, ja, tuurlijk, van de zijkant. Waarom Feyenoord hem heeft gehaald, begrijp ik ergens ook wel. Want hij heeft natuurlijk... Scoort het veel met Vitesse. Ja, 10, 15 goals per jaar. Ja. Was te goed voor Vitesse, als het ware. Ja. Dan is Feyenoord de logische stap. Alleen Feyenoord koopt altijd van dat soort spelers. Die dan heel goed of bovengemiddeld goed zijn bij de subtop. En die doen het bij Feyenoord dan niet goed. Ja. Dwight Tindalli had je vroeger. En weet ik veel, kan er nog 10 op noemen. Maar dat soort types. Nou, dat is de Linse ook een van. Dat, ja, dit is het gewoon. En Diemers ook. En Diemers ook. Diemers ook, ja. Ik zeg eerlijk, ik vind die Diemers wel een oké speler, hè? Ja, hij wordt als links buiten gezet. Hij gaat je niet beter maken als ploeg. Het is een... Doe met alle respect, van Fortuna naar Feyenoord kan niet. Je gaat van Fortuna naar Utrecht, Vitesse en dan bijvoorbeeld naar Feyenoord. Maar van Fortuna naar Feyenoord, die stap... Hij komt van Utrecht, hè? Vroeger, ja, zat hij bij Utrecht. Ja, van Utrecht naar de Graafschap, naar... Ja. En uiteindelijk... Naar, ja. Andere Ajax... mag je even een korte vraagje aan Noordin, Tom Kroes. Ja. Waar denk je dat het Sparta zou eindigen, als je nu zo ziet? Ik heb vanaf het begin gezegd, toen ik de aankopen zag en wat er vertrokken is, dat wij heel blij mogen zijn als we 15e eindigen. En daar teken ik voor, nu nog. Okay. Ja. Als wij 15e eindigen, hebben wij een topseizoen. Want nu 4 punten, hè, volgens mij. 2 punten, 5 gespeeld, 2 punten. 2 keer gelijk. Ja. Fortuna zit dat ook, toch? Nee, we hebben tegen Feyenoord en AZ een punt gepakt. Ik bedoel, Fortuna Sittard heeft ook 2 punten, denk ik. We hebben een slechter doelsaldo. Ja, en ADO, RKC. Ja. En we hebben allemaal 3 punten. Ja, dat zit allemaal kort op elkaar. Ik denk wel dat RKC heeft meer voetbal.
Fortuna heeft ook meer voetbal. Die hebben toch wel een aantal goede spelers. Nee, maar wij gaan wel 15, dat gaan we wel halen. We houden echt wel 3 ploegen onder ons. Daarvoor ja. hebben wij een te ervaren team. En jongens die gewoon met Awassar, met Haroui. Met Haroui, waar gaat hij in de winter? Haroui was trouwens goed. Speelde goed, Haroui. Haroui is goed. De man of the match. Ja. Hij is altijd man of the match daar. Ja. Ben ik serieus, hij is echt goed. Maar denk je dat hij weg gaat in de winter? Als hij de kans krijgt om weg te gaan, dan is hij waarschijnlijk weg. Hij gaat sowieso weg. Maar dan lever je heel veel in, hè? Ik denk niet dat Sparta hem laat gaan in de winter. Jawel, ik denk dat Feyenoord hem gaat pakken. Als ik hem zo hoorde, hoe hij sprak, want hij had advocaat gesproken. En op een gegeven moment ging hij geheimzinnig doen. Ik denk dat advocaat heeft gezegd, ik ga je in de winter halen, jongen. Advocaat is wel zijn oud trainer, hè, bij Sparta. Ja, dus we kennen elkaar. Ja. Dat zou mooi passen dan. Ik denk dat Sparta hem te hard nodig heeft om hem te laten gaan in de winter. We hebben nu Wouter Burger gehaald, maar dat is een ander type speler. Heeft hij nog gespeeld gisteren? Nee, hè? Nee, hij heeft geen debuut gemaakt. Nee. We hebben wel Biro Duarte gezien in de laatste seconde die een kans om zeep helpt. Trouwens, die jonge gast was goed, man, voor hem. Leuk voor hem. En Mega, vond je die goed? Ja, wat hij liet zien, een paar dingen. Ja. Hij is nog jong, hè? Ja, 17 was dat toch? 17 of... Oh. Is dat die bijna die assist gaf op de winnende in de laatste... Ja, dat is een mooie paas inderdaad. Ja. Nordin van Sparta, ik heb een vraagje voor jou. Geluid is even weg, denk ik. Yes. Horen jullie me weer? Ja, ja. Yes. Ja, sorry. Weet jij hoe ver Reda is met zijn revalidatie? Ja, Reda die is er volgende week weer bij tegen Heracles. Oh. Die kan minuten maken dan. Inshallah. Die kan minuten maken, want die zou er gisteren bij zijn. Mm-hmm. Die zou gisteren weer aansluiten, maar dat wordt volgende week in Sparta. Oké. Okay. Nou, ik ben echt benieuwd naar hem. Ja, iedereen. Ik bedoel, ja. Als je kijkt wat we nu hebben, we hebben een hele jonge spits, Emega dus, waar we het net over hadden. Die Thai dan. Gravenberg. Die? Ja, maar Gravenberg die spits op prestatiebasis, hè? Ja, maar ik bedoel, hij is ook spits. Ja, maar daar is wel alles mee gezegd. Ja. Tegen wie spelen jullie volgende week? Heracles. Nou, dat is mooi tegenstander van Ridder. Die vind ik nog minder trouwens. Die spelen ook heel slecht dit jaar, hè? Die hebben 4 punten volgens mij. Echt, ja. Ja. Ajax jongens, Labiat is vader geworden, gefeliciteerd met Barok vanuit hier. Dus die was er niet bij, maar Ten Hag zei wel, als hij erbij was geweest, dan zou hij ook niet spelen. Omdat Heerenveen met 5 verdediging gespeeld. En ja, we zien toch dat Labiat tegen zo'n compacte verdediging niet de type spits is die hij zou moeten zijn. Ik had net even wat gesprekken. Sommige jongens zeggen van, Labiat krijgt er weer een krediet. Ik bedoel, overal waar je leest is Labiat Alvarez eruit. Zijn we het daarmee eens? Ja. Stel. Labiat is gewoon geen Ajax-spits. Je kan hem misschien nog een kans geven op middenveld. Maar Kudus is gewoon ziek. Tenminste, hij doet het top, Kudus. Dus die plek mag hij, verdient hij sowieso niet. Dus ja. Hij heeft, sorry dat ik onderbreek hoor, maar heeft Labiat niet bij Utrecht linksbuiten gespeeld? Nee, daar stond hij meestal in 4-4-2 in vrije spits. 10, ja. Spits. Hij, bij Ajax heeft hij in het begin jaren linksbuiten af en toe gespeeld, rechtsbuiten. Maar dat is ook niet zijn positie, vind ik. Maar daar kan hij nog een kans maken als die Quincy Promes gewoon echt slecht blijft spelen. Je hebt nog Anthony en Neres, hè? Ja, maar die Neres is ook nog niks, hè? Ja. Hij speelt echt slecht, die Neres. Ja. Die Neres heeft één handicap en dat is dat hij alles met links doet. Hij heeft geen rechterbeen, die man. Ja, dus hij kan er alleen op lopen. Ja, letterlijk. Maar die Labiat, misschien, ik gun het hem echt. Want dat zag je van het begin aan. Hij is gewoon niet sterk qua balvast als Traoré en Tadic. Die zijn gewoon veel sterker qua fysiek. Maar ik heb Traoré gisteren gezien, maar die vond ik ook niet bijzonder, hoor. Ja, maar hij legt wel die bal af. Hij is wel sterk. Hij neemt wel die bal aan, begrijp je? En dat is wel een kracht die Labiat dan weer niet heeft. Nee, ja. Labiat kan niet voetballen. Als we dan teruggaan naar je eerste argument, dan is Traoré ook geen Ajax-spits. Nee, zeker. Nou, maar die komt wel. Die is nog jonger. Veel jonger. Die is volgens mij 20 of zoiets. Ja. En die treedt wel in de voetsporen van een Tadic. Die is op papier 20. Maar Tadic is ook geen spits, toch? Nee, maar dat is wel de Ajax-spits. Kijk, hoe je nu nadenkt. Kijk, Labiat is beter voetballer dan een Klaassen bijvoorbeeld, of wat dan ook. Om echt in het Ajax-spel formatie te passen, die zoeken gewoon bepaalde spelers die ze daarvoor nodig hebben. En Labiat is beter dan een Klaassen qua voetballend, hè. Gewoon aannemen, passen, acties, dit en dat. Schot ook. Maar iemand, hij gaat niet de diepte in.
de 16 induiken, dat doet hij niet. Nee. Dus daarvoor zoeken ze echt bijvoorbeeld een type klas, daarom hebben ze hem gehaald ook. En een spits ook, komt hij ook te kort. Ja, ik vind het jammer dat, en ik ga ver met je mee, want ik snap het wel. Kijk, ik vind het alleen jammer, hij heeft natuurlijk een topvoorbereiding gehad op een positie wat niet zijn positie is, heeft hij het goed gedaan. Nou, daarna eerste wedstrijden, een keertje na 35 minuten eruit, omdat iemand een rode kaart had gepakt, een keertje 40 minuten eruit, omdat iemand rode... Dus hij heeft ook niet echt de tijd gehad om echt gewoon die minuten vol te maken. Hij heeft natuurlijk al een keer gescoord, een assistje al, onterecht doelpunt afgekeurd. Dus qua cijfers doet hij het op zich prima. Maar ja, het is wel typisch Ajax-publiek natuurlijk om meteen te wijzen naar Labiad. Labiad is nog zo. Daar zijn ze nooit fan van geweest. Omdat ze, ja, omdat hij Ten Hag met die Ten Hag moet komen. Daarom, snap je. Dus dat vind ik een beetje... Ja, kijk, ik vind ook dat die jongen verdient de kans op middenveld. Weet je, of het nou... weet je, kijk, Kudus zou zo op mij altijd spelen, want die vind ik echt geweldig. Die is echt goed, hè? Hij was wel nonchalant gisteren soms. Ja, hij speelde echt goed. Hij speelde echt goed. Hoor ik je soms, dacht ik bij mezelf, hello, weet je? Ja, ik speel gewoon nog steeds goed. Voetballer puur zanger, die kan echt voetballen. Ja, dat sowieso. Ook bescheiden, hoe hij overkomt. Ik denk dat hij al het totale plaatje heeft. Als ik wist dat Labiad hij zo goed was, had ik hem gehad. Ik vind dat Labiad ook wel een kans verdient, hoor, op het middenveld dan. Ik vind hem geen nummer 9, geen Ajax-spits. Maar daarom begrijp ik ook niet waarom Ten Hag hem dan in die hele voorbereiding op de 9 zet. Nou, kijk, omdat... Is dat omdat je dan, weet je, als er inderdaad een rode kaart valt, dan is hij de eerste persoon die eruit wordt gehaald. Dat zie je al een paar keer, of als het even slecht draait. Twee keer, klopt, ja. Dus dat vind ik wel jammer. Maar denk je, kijk, Ten Hag, die gunt hem sowieso het beste. Die gunt hem, dat weet ik 100%. Anders had hij hem niet eens naar Ajax gehaald. Hij gaat hem niet halen van, ja, zit maar op de bank. Dat niet. Hij zou vorig jaar spelen als Ziyech weg was gegaan. Alleen Ziyech was gebleven, dus moest hij nog een jaartje op de bank blijven zitten. Hij heeft hem die kans in de spits gegeven, denk ik tenminste, om te kijken of hij daar ook kan spelen. Ja, kijk, weet je wat? Hij zag al van het middenveld, ja, is best wel, zoeken we iemand die de diepte ingaat. En dat is hij niet. Dus hij gaf hem ook die kans in de spits. En ik denk, ik hoop het is dat hij toch wel die kans krijgt als linksbuiten. Ja, dat is... Ik denk dat hij als linksbuiten gewoon niet goed genoeg is. Ja, daarvoor mist hij ook wel snelheid voor. Ja. Klopt, alleen als die Promes dus slecht blijft spelen, en Neres ook, ja, daar heb je vrij weinig over. Ja, kijk, ik hoop in ieder geval dat hij wel gewoon serieus wordt genomen. Dus of hij al eerste wissel is, basisspeler, tweede wissel, in ieder geval dat je genoeg speeltijd krijgt. Kijk wat je zegt, het is geen lopende middenvelder, maar ik zie hem echt wel als de nummer 10 à la Liedmanen. Liedmanen was ook geen loper, Bergkamp ook niet. Maar het waren spelers die in de bal kwamen. En dan mensen wegstaken. Dat, weet je, dat kan hij wel. Hij kan gewoon... Weet je wat zijn probleem is, denk ik? Dat hij heeft niet echt een positie. Hij is te multifunctioneel. Ja, voor dit Ajax is het zogenaamde systeem wel. Ja, is hij, maar kijk, gemaakt, hè? Hij is wel gemaakt. Te multi gemaakt, hè? Ja, maar wat is zijn originele positie? Als altijd een tiger. Hij is begonnen als linksbuiten. Hij is begonnen als linksbuiten bij PSV. Ja, maar daarna volgens mij... vanaf Ja, PSV 1. Maar daarna volgens mij bij Vitesse ook was hij altijd een team. Utrecht wel altijd een team. Daar was altijd een van de twee spitsen. Een beetje vrije rol had hij. Ik hoor al toen was hij al wat jonger, hè? Team, spits, een van de twee spitsen, vrije rol. Dat hij, kan alles. Hij kan alles. Als je alles kan, dat betekent ook dat je overal niet super in bent. Grijp je? Kijk, net als Ziyech, die ga je niet linkshalf zetten. Of weet ik veel, verdedigende middenvelder. Omdat je weet wat zijn positie wel is. Ja? Nee, maar Hakim zou je ook op links half, rechts half... Maar dat ga je niet doen. Je gebruikt hem waar hij het best is. Ja, ja. Want je weet waar hij het best is. En dat heb je bij deze jongen niet. En dat wordt gewoon een lastig verhaal. Waar hij goed in is, is hij kan in de positie... dus positioneel kan hij heel goed voetballen. Hij kan assist geven en hij kan scoren vanuit vrij trappen. Ja, en schieten. Maar waar zet je hem neer? Ik zou hem op 10 zetten bij Ajax. En dan op links half zou ik... onze vriend Kudus zetten en rechtshalf mag Klaas het uitvechten met Gravenberg. En Tadic? Ja, die staat gewoon in de spits dan. En rechtsbuiten Anthony. En linksbuiten Neres of Promes. Ja. Nou, ik zou zeggen, ik zou hem die kans gunnen. Of dan moet hij het zelf aanmaken. Ja, tuurlijk. Die kans moet je blijven geven. Ik zou hem die kans geven. Hij gaat die kans krijgen alleen tijdens bekerwedstrijden. Ja, kijk, ik denk dat ze hebben een druk programma met Champions League en zo. Dus ik denk dat, Ten Hag wel veel gaat roleren. Dat zag je nu al. Hè? Nu zat dingen op de bank. Wie zat nu op de bank? Had een paar mensen gespaard, toch? Nou, Alvarez. Vijf is.
Die Alvarez die moet niet meer spelen. Dat is gewoon niks. Dat is geen, niet als middenvelder. Maar ik zou hem wel als centraal verdediger willen zien. Nou, maar dan moet ik de plek van Schuurs. Hè? Die Schuurs is beter. Ja, dat weet ik niet. Die Schuurs is wel wat beter dan hem. Ik hoop dat het bijvoorbeeld, weet je, nu haar dochtertje heeft gekregen. Dat het een motivatie is, weet je, om echt te knallen. En om iedere kans aan te grijpen. Ja. Ik hoop het inshallah voor hem. Inshallah. Ja, de Arabi in 50 minuten. Nee, ja, in 50 minuten een hat-trick. Vier goals toch? Of? Hè? Hat-trick of? Drie. Sowieso een hat-trick. Topspits. Hè? Ja, ik vind het knap van. Hij blijft maar scoren daar in Griekenland. Knap, hè? En inderdaad, hij viel volgens mij net voor de rust in. Hm. En hij scoort toch wel drie goals. Dus daar haalt hij weer zijn gemiddelde mee omhoog. Ik vind het wel knap van hem. Maar hij zit toch vaak op de bank, of tenminste... Nee, het wisselt. Wordt gespaard voor de Champions League-wedstrijd, hè? Ja, wat wil je zeggen. Midweeks. Ja. Maar hij is wel daar de vaste spits, denk ik, hoor. Hij want ook in de Champions League heeft hij niet overal altijd in de basis gespeeld. Bij alle wedstrijden. Hij begon vorig jaar, maar dat was Europa League. Hij begon toen hij daar kwam, begon hij als bankzitter. Maar na de winter werd hij wel basisspeler. En nu heeft hij dat gewoon doorgetrokken. Zoals ik kijk voor reserve spits van Marokko, vind ik prima verhaal. Nee, spits. Reserve, vind je Youssef beter? De serie? De serie, 100%. Nee, 100%. Nee, als spits... 100%, zeker wel. Mooi. Die heeft meer potentie, die speelt elke week op hoger niveau. Nee. En daar heb je nog wat aan. Wat heb je aan Arabi? Die is 33 of zo. En de serie speelt nooit. Speelt bijna nooit. Ja, niemand speelt nu. Maar goed, hij heeft toch nu weer ingevallen. Ja. Als je dan mag kiezen tussen Lobbyet en Nesiri. Met ja, wat? Nesiri is toch logisch? Okay, nee, ik vraag het rustig. Oh, ik ga op. Doei! Nee, maar tuurlijk, kijk, Nesiri is een echte spits en jong. En speelt bij Sevilla. Ik zou het wel proberen. En weet je waarom alleen? Als je bijvoorbeeld met een aanval als een Ziyech, een Hakimi en een Idris bijvoorbeeld speelt, dan heb je een aanvallende meespelende spits nodig. Begrijp je? Dus, en in de serie, die moet je wegsturen. Maar je vindt Labiat dus voor Ajax-systeem niet goed genoeg, maar voor Marokko dan wel? Omdat Tadic beter daar is. Oh, alleen daarom? Ja. Oh, zo. Ja, maar ik vind Labiat ook... Nee, maar Labiat is geen spits, hoor. Ik bedoel, dan... Maar ik zou wel die kans geven daar. Dat soort spelers heb je juist een speler nodig. En alle Arabiën dan ook, die echt gewoon een neusje voor de goal heeft. En dat heeft Labiat niet. Ja, maar dat hoeft niet altijd. Hè. Je hoeft niet altijd. Je kan ook een meespelende spits zijn. Dus dat je er af en toe induikt, maar dat je ook bijvoorbeeld als iemand een 1-2'tje met je zoekt, dat je hem ook nog netjes kan neerleggen. En dat is wel, dat kan hij wel. Jongens, Nesiri heeft de Europa League gewonnen, laten we dat niet vergeten. Ja, Supercup al bijna, maar twee kansen gemist. Laatste prijs die de Arabi heeft gewonnen was bij pupillenvoetbal. Medaille van Nou, tegen Arsenal, die winnen de goal. Dat is echt knap, ja. Daar koop je niks voor. Olympiakos, hè? Als je dat toch doet bij Olympiakos, respect. Dat is drie keer niks. Dat is nog slechter in de Eredivisie daar. Maar op dit moment vind ik... Ik ben met je eens, hoor, dat een Nesiri veel meer potentie heeft. Maar op dit moment vind ik Larabi wel, ja, wel maar beter. Maar zo zijn heel veel mensen. Omdat hij gaat nu naar... Dus heeft hij 4 jaar in Qatar gezeten. Hij gaat nu naar Europa. Hij scoort een beetje. Het gaat om, je kijkt naar het moment van nu. Niet naar het verleden, niet naar de toekomst. Nesiri. Maar is geen goede spits. Jawel, man. Dat is een topspits. Anders kopen ze hem niet voor 20 miljoen van Leganes. Nee, hij is een topspits als het gaat om countervoetbal. Dus als er veel ruimte ligt bij de tegenstander, dan is hij ideaal. Maar Marokko speelt altijd op de helft van de tegenstander. Er is geen ruimte. Ja, en je ziet... Wat is zijn moyenne bij Marokko? Volgens mij heeft hij prima moyenne, hoor. Aantal minuten gespeeld, aantal goals. Die man rent altijd naar het doel alsof hij achterna gezeten wordt door Jadimir. Ja, maar dat is toch gruwelijk? Hij rent... Nee, man. Die man denkt van, waar is die bal op een gegeven moment? Ja? Die man weet niet eens waar die bal is op een gegeven moment. Nee. Hij loopt op alle ballen. Zoveel kracht. Vorige keer die laatste wedstrijd, toen die, net voordat hij werd gewisseld, hij plofte gewoon neer. Aan de linkerkant. Ja.
Maar... Ja, dat wil je toch hebben voor de split? Nee, want dat zag er echt treurig uit. Ik dacht echt van, oh, wat ben je aan het doen, joh. Hij was helemaal kapot. Hij geeft alles. Dat soort spelers heb je nodig. Nseri is sowieso mijn favoriete speler in heel die moeten hebben. Dus jullie kunnen nog met mij een uur praten. Nseri blijft spelen. Ga verder. Volgende. Het is dat hij kan goedkopen en zo, maar het is echt een mislukte... Maar hij is echt een Botola-speler. Alles wat je aan hem ziet is Botola. En daarom vind ik het zo mooi dat hij bij Sevilla speelt. Ja, zeker mooi, ja. Soms. Dat is wel knap. Oh, dat spelen zonder opleiding, hè? Ja. Hij heeft natuurlijk die academie-opleiding. Ja. Kijk, hij is gewoon supersnel en volgens mij ook sterk en kopsterk. Dat is zijn kracht. Maar, hij moet gewoon een jaar met een goede spitstrainer werken, denk ik. Ik weet niet of ze dat denk ik ook, heeft. Want hij, als de basis wat beter zou zijn, dus de aanname alleen al. Je ziet bij een aannames, zijn echt... Te zenuwachtig. Ik weet niet of het kwaliteit. Kan wel aan worden. Ook de manier waarop hij toen tegenover Neuer stond. Hmm. Nu zal hij ook denken, ja, ik ben gewoon Roma vers, ik sta deze tegenover Mooier. Dat bedoel ik, wat dat bedoel ik. Ook wel. Maar ja, ik zei nu, Duarte kon ook niet scoren tegen Bijlo. Begrijp je? Anders hadden we met 1-2 gewonnen bij Feyenoord. Nou ja, hij zou supercup winnen. Anders gezeten. Jongens, we gaan nader het einde. Even morgen natuurlijk, wedstrijd. Champions League, Chelsea, Sevilla. GS tegen de Mokro Army. Ja. Is Idris ingeschreven? Ja, hij is wel ingeschreven, maar hij is nog geblesseerd. Oké. Dat is jammer. Maar in ieder geval, Bono speelt sowieso. Amunia stond de afgelopen weekend weer in de basis. Kan een goed teken of slecht teken zijn, hè? Ja, daarom. Yeah. Ik kan me voorstellen dat hij dan... Rust. Dat de rest wordt gespaard. Ja. Ja, en als hij op de counter wil voetballen, dan is het natuurlijk in de serie ideaal. In de serie tegen die houtige verdedigers, die Deen is het volgens mij. Christensen? Ja, Christensen. En wie is die andere die hem Zuma. Gaat? Rudiger. Nee, Zuma speelt. Ja, Zuma speelt, ja. Ja, Zuma. Dat zijn wel ideale spelers voor de serie. Ik hoop dat hij speelt. En verder, ja, verder. Wat hebben we nog meer morgen? Een mooie wedstrijd, hè? Zo Dortmund is wel leuk. Paris tegen United. United, toch? Ja. United of Paris, ze willen dingen gelijk terughalen. Donny van de Bank? Oh, Donny op de bank. Donny op de bank. Donny op de bank, op de bank. Donny is, dat is een van de meest overschatte spelers van Nederland. Ja, vind ik ook. Alleen hij gaat wel een cruciaal pas. Ja, afgelopen dan kan ik nog een paar. Nee, klopt. Hij heeft het wel gedaan. Ja, Bundirar heeft ook cruciale pas gegeven. Waar is die nu? Verder budget op de bank. Natuurlijk woensdag nu jongens Ajax Liverpool. Wat verwachten we daarvan? Natuurlijk Virgil van Dijk, zware blessure. Echt, ja, die keeper, ja, ik weet niet of het bewust was, maar het was wel heel... Reservekeeper, hè? Ja, reservekeeper, ja. Adrian. Ik zag er een beetje... Nee, maar ik ben eerder bang. Als Liverpool supporter zijn, dan moet je eerder bang zijn voor Adrian dan voor de wissel die er zal komen voor Van Dijk. Want die keeper is gewoon echt niks, hè. Het is echt gewoon niks. Gewoon, ja, die hebben geen moeite. Maar ook achterin, want nu zal Dingen aan spelen. Ik bedoel, Gomez heb je hebt die. Matip. Zou die doet het goed, hè? Ze zijn oké. Maar Van Dijk was wel de man daar. Ja, maar als vervanger. Heel dit seizoen is Van Dijk niet top, hè? Nee, dit seizoen was het nog niet helemaal top, dat klopt. Hij maakt veel fouten. Ja. Maar hij zeurt altijd achteraf wanneer hij gescoord is. Ja. Ja. Hij moet coachen tijdens de verdediging, wanneer hij buiten komt. En Wijnaldum zat op de bank, vond ik wel verrassend. Wie speelt er thuis? Ajax of Liverpool? Liverpool volgens mij. Liverpool speelt thuis, ja. Nee, Ajax speelt thuis. Dus dat... je kan van ze winnen thuis. Waarom niet? Ah, nee, man. Nee. Waarom? Ik ben benieuwd. Stel, die Blind blijft spelen. Met die snelheid voorin. Is maar niks, Blind, hè? Ja, maar Blind centraal. Firmino is ook niet supersnel. Nee, maar Salah Mané wel. Jawel, maar Salah speelt dan tegen de linksback Tagliafico. Hoeft niet altijd. Als die backs opkomen. En maar die komen niet zoveel op. En Mané wordt opgegeten door Mazraoui. Mazraoui eet hem op. Dat durf ik niet zeggen. Dit is wel moment trouwens voor Mazraoui om te laten zien. Want natuurlijk, heel veel kijkers zijn altijd kritisch op de verdedigende kwaliteiten van Mazraoui. Dit is wel een moment voor hem om te laten zien. En ik denk, hij heeft echt al stappen gemaakt, hoor, ook mentaal gezien. Vooral dit soort wedstrijden, hè? Ja. Wat zei je, Norden? Toevallig of tegen Mané? Nee, hij speelt tegen Mané.
Dus dat worden wel leuke duels. Money. Tijdens de Champions League wedstrijd, dat zag je in de voorgaande seizoenen ook. Dan haalt hij echt wel het uiterste, het onderste uit de kan. Hè? Dus ja. Hij doet het wel echt goed. Hij heeft nog niet echt gespeeld tegen een team als Liverpool. Hè? Dus echt snelheid voorheen. Ik wil nog een club noemen. Real Madrid 2 jaar geleden, 1,5 jaar geleden. Met die slijding. Waar het doelpunt uitkwam, waardoor ze uiteindelijk wonnen, dat was wel Mr. Mazzaroli. Ja, weet ik, maar ik bedoel... Tegen Bayern toch ook? Ook, scoorde die. Benfica scoorde die Champions League. Ja, goed wel bezig hoor. Eerlijk gezellig. Het gaat alleen lastig worden. Kijk, want die backs komen ook continu op. Die Robertson en die Alexander, die geven de meeste, volgens mij, meeste assist geven voor hun. Dus hij gaat ook op een gegeven moment moeten denken van, oké, wie moet ik pakken? Die Robertson of die het is een heel lastig team, hè, die Liverpool. Kijk, het probleem voor Liverpool gaat wel worden. Kijk, in Engeland spelen ze vaak die backs spelen zonder tegenstanders. Die hebben nooit buitenspelers. Nu spelen ze met echt, ik bedoel, als hij dan dingen opstelt, Anthony en Neres of Promes, er zijn wel typische buitenspelers die ook diep blijven. Ik vraag me af of die backs dan ook het lef hebben om constant op te komen. Jawel, die gaan wel komen. Ja, maar ze moeten dan continu mee terug, hè? Dus ik weet niet of dat... Ja, dat is een hele wedstrijd. Maar Ajax gaat ook gewoon druk zetten. Die gaat gewoon Ajax voetbal willen spelen. Ik hoop het ook. En Taya Fico, dus gewoon Argentijn, die gaat altijd. Dus mag niet zeggen wie die speelt. Die gaat altijd. Maar zo ook. Kunnen we die Kudus niet in het Marokkaanse elftal krijgen? Kamos. Volgens mij heeft hij al van Ghana. Graag zelfs. Dat is wel... Hij is wel international, daar gaan toch? Ah, maar wacht even. Want we zijn nu allemaal lyrisch en zo. Maar hij moet zich ook nu pas gaan bewijzen. Tuurlijk. Ja, ik zeg, hij heeft hij al gewonnen. Maar je ziet echt aan hem, hij ademt voetbal. De eerste 20 minuten toen ik hem zag, zei ik al, hij is 3 klassen beter dan Donny van den Beek. Klopt. En inmiddels is het al 10 klassen beter. Nee, heb je gelijk in. Het is wel alleen maar Eredivisie geweest, hè? Hij is ook heel bescheiden, heb ik het gevoel, hè? Ja, ja, gewoon heel rustig, jongen. Ja. Heel rustig. Ja. Jongens, mag ik jullie bedanken. Wat denken jullie trouwens, voorspellingen? Liverpool wint. Liverpool? Ik zeg Ajax. Ja. Ik zeg gelijk, 1-1. Ja, Jozef? Liverpool denk ik ook. Je bent Ajax ziet? Nee, je maakt aan zelf alleen. Maar je bent geen Ajax ziet? Nee. Helm! Lekker, Jozef. Gooi die Sparta weg, man. Gooi die Sparta terug. Helm! Helm! Jongens. Neem mijn woorden terug. Mag ik jullie bedanken? Kijk, zet deze in de thumbnails. Maak screenshot, maak. Is te veel reclame, jongens. Laten we deze dan doen. Nee, Madrid. Maar dan doen we deze ook. Ja, die, boven alles. Baas boven baas, hè? Baas boven baas. Oké, chokran. Tot de volgende keer, inshallah.